Ja, werkstress is stress wat veroorzaakt wordt door werksituaties. Mensen zijn net meer in staat om hun werk op een adequate manier te volbrengen. Datgene wat ze willen. Er zit een verschil tussen datgene wat ze willen en wat ze daadwerkelijk presteren. Ja, dat verschil veroorzaakt stress. Nou, waar mensen heel veel stress door ervaren en wat in elk geval werkdruk verhogend werkt, is dat wij toch ook te maken hebben, zoals in elke andere school in Nederland, met relatief grote klassen. Nou, dat vraagt een extra inspanning van de docent. We hebben te maken ook met een soort bureaucratisering van het onderwijs. Wat je jaren geleden in het primair onderwijs ook al zag. Dat er veel handelingsplannen geschreven moeten worden. Er zit heel veel papierwerk in. En dat leidt mensen natuurlijk af van het werk waarom ze hier zijn. Namelijk lesgeven aan kinderen. Als nou de jongeren juist dan hast een mooi flexibele arbeidsmarkt. Dus mensen kunnen binnen het zeker meer van hun baan. Hè. Vroeger kiest een gongst in een baan en dan is een baan voor het leven. Dat is misschien wat te droom, maar dat kost toch hier en vooruit. Dus vrij snel vers doen dan. Dat is in het werk niet meer zo. Dan hast je maar de jonge gezinnen, ouders, werkje, alle twee. Dus niks op zin, dat ze alle twee werken, maar het kost volle meer. Het is meer plannen, het is meer regeling. Soms is er sprake van stress die eigenlijk in de privésfeer zit, maar zich op het werk uit. En soms is het echt werkgerelateerd en wij proberen door naar de collega te kijken, daar gewoon adequaat op in te spelen. Werkstress op zichzelf is helemaal niet erg. Werkstress hebben we gewoon al je nodig om te kunnen presteren. Stress is, voor sporters, is van belang om te kunnen presteren. Dus dat is eigenlijk positief. Maar als er voortdurend net hellijk is, als voortdurend het gevoel hebt dat het net hellijk is, ja, dan ontstaat er een probleem.